jou hier zitten en die denken, hoe is dat toen nou gegaan? Want de kritiek, de ophef ontstond natuurlijk ook vooral... Nou, of dat iets heel anders. Er werd, die brandbrief van Moederhart hadden getekend... die natuurlijk op mensen opriepen... om zich alleen aan de coronamaatregelen te houden... als die in lijn lagen met hun geweten. Wat ik ervan heb gezien is dat Rituals zich vooral distantieerden... omdat ze dachten, daar willen we niks mee te maken hebben. Ja, maar ze hebben zich dus niet gedistanceerd. Als je een interview aflijn haalt... maar ze hebben zich niet gedistanceerd. Je betreurt het. Nee, maar nogmaals, ze hebben zich niet gedistanceerd. We hebben een hele mooie samenwerking. Ze hebben bijbesteld. En we gaan weer met elkaar door. We hebben in Duitsland een prachtig podium waar mensen het geweldig vinden. Nederland trouwens ook. Ja. Dus dat is helemaal niet aan de orde. Rituals vind ik eigenlijk in deze ook niet eens zozeer belangrijk. Maar de kritiek die je dan krijgt als je zo'n moederhartmanifest ondertekent. Wat ja, maar we gaan nu iets heel politieks aan. Ik zit hier als enige niet uit de politiek aan tafel. Volgens mij hebben we genoeg gehoord. Ik zit als enige. Maar waarom is het iets politieks dan? Ik heb het manifest niet getekend. Nee, maar dat is... Ik vroeg alleen waarom je dat dan tekent. Ik heb iets getekend. Begrijp je de kritiek? Helemaal in het begin? Nee, ja. Begrijp ik niet. Want ik heb helemaal in het begin, toen dat net naar buiten kwam... toen was het voor mij als moeder alleen een belangrijke boodschap... dat je altijd je kinderen beschermt, wat er ook gebeurt. Dus als er iets gebeurt wat misschien op dat moment nog niet genoeg getest is... en nog niet aan de orde is voor kinderen, vond ik het belangrijk... om in ieder geval te staan voor mijn eigen kinderen. En ook de kinderen die er zelf niet voor kunnen kiezen. Ja, waarom? Vond ik persoonlijk belangrijk. Ja. En dat het later nog een heel eigen leven is gaan leiden... dat mensen dat hun eigen draai hebben gegeven... daar heb ik helemaal geen zeggenschap op. En dat interesseert me ook eigenlijk niet. Weet je, ik merk gewoon, ik geloof in transparantie, in eerlijkheid, in liefde. Ik geloof ook dat alles waar je aandacht aan geeft... dat kans krijgt om te groeien... Dus daarom hebben wij ook die weken, want er wordt gedaan alsof het een heel jaar was... maar het was een aantal weken dat dit even aan de gang was... Hebben wij besloten om daar niet op te reageren... omdat wij helemaal ons niet daarbij konden associëren. Dit zijn Twitterberichten die opgepakt zijn, die uit hun verband zijn getrokken... waar helaas heel veel media in zijn gedoken. Het veel groter hebben gemaakt dan het was. Wij hebben dat zelf op die manier helemaal niet ervaren. Het heeft voor ons zelfs nog heel veel gebracht... want het doet je ook inzien wat belangrijk is en waar je voor wil staan... En ik ben absoluut nooit in een slachtofferrol gedoken. Het cancelpolitiek is helaas toen ons ook even overkomen. Omdat nou eenmaal sommige mensen het moeilijk vinden... als er een smetje dreigt te komen, dat ze meteen on hold gaan. Maar ik sta heel erg voor wat we doen. We maken een prachtig product waar heel veel mensen, vergis je niet... heel erg van genieten. We geven alles behalve medische adviezen. We helpen mensen juist om heel erg terug te gaan naar hun gevoel, naar hun core... En dat voelt supergoed. Dus het is een prachtige community waar ik heel erg trots op ben.